Ja, de Friese ambassade is natuurlijk een fantastische gelegenheid om Friesland te promoten in Den Haag, in Nederland, maar ook in Friesland. Goeie, ik sta hier in de Friese ambassade. Friese ambassade? Friese ambassade. Een Friese ambassade. Daar heb ik nog nooit van gehoord. Get jazzy on. Oeps. We willen net voor Peelsteen. Dat Ik heb doe wel ik echt net. een gevoel dat ik van Peels Nee, dat doe ik net. En Friesland had een soort gebieden op cultureel gebied, op economisch gebied. Waarom Friese ambassade? Een Friese ambassade, omdat Fries volle ouder is als het Hollands. Doeg! Nou, het Friese ambassade, dat is al vol groter dan dat we ooit dachten. En dit is nog maar het begin. Talk dirty to me. Dat soort van spontane ontmoetings, dat is de kracht van de Friese ambassade. En daarom ben ik deze week in Den Haag. Goeie!